Wat hem niet lekker zit, is dat de coaches over het algemeen steeds lage cijfers geven. Nou, ik ga niet van 4-10, want je kunt mij niet vergelijken met een Sandra of Leona. Maar 4-8 is ook voldoende. Je zit hier namens in een Kate, net in de studio. Waarom dat net, om hem te moedigen? Nou, omdat ik best wel heel veel yield kast het elke keer. Maar nou heb je trok ik die de volgende keer er zeker weer hinnen. Maar je bent er al een keer geweest? Ja, we zijn er al zeker 2 keer West nationaal. En hoe is dat eigenlijk? Hartstikke leuk. Het is wel leuk om een keer mooi te zien in de studio. En ik denk, wow, dit is toch wel echt. Hij zingt How You Remind Me, Johannes Rieck. Mogen wij de cijfers zien, coaches? Ik vond het belachelijk van de stem van de jury, van de cijfers. Ja, volgens mij was het puur om eruit te krijgen dat ze zulke lege cijfers jouwen. Lege cijfers. En dus stiert de vreune ploeg klaar om Johannes met sms'jes een ronde verder te helpen. Een hele protte sms'jes. Echt. Een hele protte. En het liep er te helpen. Een van de kandidaten had 84,1% van de stemmen gekregen. Maar waar? Het is natuurlijk qua stem is hij wel iets minder, maar het is gewoon een entertainment. Het is iets maat. Hij moet gewoon winnen, klaar. Ja, ik vind het geweldig. Sowieso, omdat de jury, die vond ik net echt reëel. Sowieso mooi die lege cijfers. En ook 84% van de stem, dit ligt het erop. Ja, dat stemmen kost ik aardig wat cent, want ik kon ik honderden sms'jes die kon doen net. Maakt het me niks uit, dan zat mijn hele salariskastje, alles gaat naar de Voice of Holland.